Mijn naam is Marjan Versnel en samen met Wim Dik begeleid ik een onderzoeksgroep bij de afdeling immunologie van het Erasmus MC in Rotterdam. En Bart Humer is de promovendus die aangesteld is op ons ME-CVS-onderzoek Immune Stratify. Ik werk al meer dan 20 jaar aan systemische auto-immuunziekten, met name de ziekte van Sjögren. Systemische auto-immuunziekten zijn ziekten die ontstekingen geven op allerlei plaatsen in het lichaam. En bij de ziekte van Sjögren heb je bijvoorbeeld ontstekingen in de traanklieren en in de speekselklieren, maar daarnaast ook in de gewrichten. Verder hebben patiënten met het syndroom van Sjögren ernstige vermoeidheid. En bij deze patiënten hebben wij onderzoek gedaan en gevonden dat er een zogenaamde vermoeidheidshandtekening is. Een hele set van eiwitten die voorkomen bij vermoeide patiënten en niet bij gezonde controles. Zoiets noemen we een vermoeidheidshandtekening. Ook hebben we bij een groep van deze patiënten een interferon-handtekening gevonden. Interferon is een stof die gemaakt wordt als je een virale infectie hebt. En bij deze patiënten staat dat continu aan. Binnen het NMCB-consortium werken wij aan het Immune Stratify-project. En in dit project willen we immuunhandtekeningen gaan onderzoeken bij ME-patiënten. Wij willen de ME-patiëntengroep eigenlijk gaan opdelen in subgroepen met allemaal verschillende handtekeningen. Naast de vermoeidheidshandtekening hebben we ook die interferon-handtekening en er zijn nog veel meer handtekeningen die we gaan onderzoeken. Ik ben op het idee voor het Immune Stratify-project gekomen door ons onderzoek wat we bij Sjögren hebben gedaan. En de vermoeidheidshandtekening die we bij Sjögren hebben gevonden. We hopen dat we ook iets voor ME-patiënten kunnen betekenen. Door ME-patiëntbloed te gaan onderzoeken op de aanwezigheid van immuunhandtekeningen, hopen we ME-patiënten in te kunnen delen in verschillende subgroepen die aangeven wat er mis is in het immuunsysteem van zo'n subgroep. En uiteindelijk hopen we medicijnen daarvoor te kunnen ontwikkelen. Doordat we bij Sjögren patiënten hebben kunnen opsplitsen in subgroepen met een specifieke handtekening. En sommige subgroepen kunnen al behandeld worden met een medicijn wat hierop aangrijpt. Dachten wij dat we ook iets voor de ME-patiënten zouden kunnen betekenen om een vergelijkbaar onderzoek op te zetten. En ME-patiënten voor immuunhandtekeningen te gaan onderzoeken. En uiteindelijk op te delen in subgroepen, wat hopelijk een aanwijzing geeft hoe deze subgroepen behandeld moeten worden. Bij het schrijven van het project zijn patiënten betrokken geweest en na honorering hebben we 7 patient research partners geïncludeerd in het projectteam. Met hen hebben we meerdere keren per jaar online meetings, waarin we spreken over de inhoud van het project, hun rol bij het project. En bijvoorbeeld de laatste keer heeft Bart Humer, de promovendus die aangesteld is op het project, zijn eerste resultaten met hen gedeeld. Verder zijn ze heel belangrijk als we gaan beslissen welke samples uit de biobank wij gaan testen. En natuurlijk hebben we heel veel van de patiënten geleerd als ervaringsdeskundigen om te horen wat ME-CVS met hen doet en wat het betekent voor hun leven. Internationaal hebben wij nog geen contacten met ME-researchers, maar in het Sjögrenveld werk ik wel samen met mensen die specifiek aan vermoeidheid werken en ook een groot consortium draaien met een aantal andere ziektebeelden erin. En verder heeft de NMCB Biobank natuurlijk contact met allerlei internationale biobanken zoals in de UK.